Nog even de watertank vullen en dan kan de reis beginnen. Initiatiefneemster Janneke Vos is al in Roemenië en kan niet wachten tot de brandweerauto er is. Het is een droom die uitkomt, want ze werken met verschrikkelijk oud materieel. En ze hebben daar voortdurend problemen mee, reparaties, onderdelen die vervangen moeten worden, dingen die stuk gaan. En voor hen was al heel lang het plan, daar er zou een goede brandweerauto komen. Dat is beloofd, maar dat komt er alsmaar niet van. En nu gaat het dan eindelijk via mensen uit Nederland, gaat het dan echt gebeuren. Ook de burgemeester van Oldambt was aanwezig om de brandweermannen een goede reis te wensen. Ik ben ontzettend trots op jullie dat jullie de avontuur aangaan, want het is een lange rit. En je hebt geen idee wat je straks aantreft. Ik ben ook blij dat jullie hebben gezegd, wij blijven daar ook nog een paar dagen, zodat ook de kennis overgedragen kan worden. Je kunt er wel een hele moderne auto neerzetten, maar als je niet weet waar alle knoppen voor dienen, want ja, het zijn toch complexe voertuigen, dan heb je er nog niks aan. Maar ook die kennis wordt goed overgedragen en dat zorgt ook dat je volgens mij echt kunt zeggen van wij hebben een mooi product overgeleverd. De brandweermannen twijfelden geen moment toen ze gevraagd werd om de auto naar Roemenië te brengen. Wij dragen natuurlijk alle brandweercollega's in de wereld een warm hart toe. Dus toen ons werd gevraagd om die auto daarheen te brengen, hebben wij gezegd van dat doen we. Over 2000 kilometer zal de auto feestelijk worden onthaald in Roemenië.